We hebben geen joekskapel. En stel nou verder wij wel een joekskapel hebben, dan hadden die misschien nou wel achter in de zaal gezeten. En als ik dan met veel pijn en moeite misschien een keer per ongeluk een grapje maak, dan hadden die gedaan tata, tata. Maar belangrijker nog, als er dan mensen binnenkwamen, weet je wel, op een zitting, dat kenden we nog wel. Hoe ging dat nog wel? Geert, dat vind ik nou leuk. Zullen we dat echt eens doen, dames en heren? Jullie klappen. En de harmonie doet een butenmars. Geert, butenmars. Nou, dankjewel Wim. Dat hadden we niet afgesproken. Nou, nee. Geert hadden we niet afgesproken. Nee, sorry. Ja, sorry dames en heren. Even een klein foutje in het programma. Nee Wim, nou moet er ook gewoon... Dit is een kort optreden hebben we gezet. Dus leg de toeters en bellen maar neer. Sorry dames en heren, ja, het kan niet allemaal ineens allemaal goed gaan, wa? Nee Wim, luister, afspraak is afspraak. Als ik het iets fout doe, dan krijg ik het ook. En doe de deksels maar mooi erheen. En ik zou zeggen, kei bedankt. Kei bedankt voor dit mooie korte optreden. Geert, buitenmars. Wim, dankjewel. Oh, bedankt.
dames en heren, hier hoef ik natuurlijk helemaal niks meer bij of op te zeggen. Dames en heren, Wim van der Koelen. Wim, dankjewel.